Een bijzonder goedemiddag hierbij. Doe het voor. En dat we de serie nemen, dat is duidelijk. We gaan vandaag weer veel met maken. We gaan jonge kinderen zien. We gaan alle mensen zien in Boerum. Maar we gaan het ook hebben over poëzie. Of niet, Tineke? Ja, zeker, Douwe. Naast me staat dus de dorpsdichteres Ruudje de Haan. Ruudje, wat gezellig dat is de best. Wat is het voor u dwan? Ik wil beziekje om Joort in de uitsturing een gedicht te schrijven over wat er al je gebeurt. En ik neem je me dan ook even Ruudje Dixhoorn. Nou, dat zal mij benijden. Ik ben heel benijd. Ik zie dat er al een glaasje wien klaar staat. Komt dat wel goed? Ja, er moet een beetje spreekwater bij. Ik zou zeggen, go zitten, de klare koers zit klaar en go die gong. Hé, verrek, er zitten 2 mensen in de huiskamer. Wat zoen die daar nou doen? Bollen, dat is ons bijnaam. Over Boerumerbollen hebben wij een boek geschreven. Kun je zo vertellen hoe het zit? Hoe het aan die naam komt binnen Boerumerbollen? Jawel, je kent het rimke wel. Wat zuden en wuden die kolmen luden. En wat zullen en wollen die Boerumerbollen. Nou, wij zeggen, ik zal het niet weten. En ik wil dat ik Jan Kont nog een keer treffen kon. En bollen riemt dan weer mooi op zolden en wollen. En een bolle is een sterk beest en zorgt voor nakomeling en die eigenschappen die hem Boermers ook. Och, heden, hij stond nog foto's met hem. Ja, van Jantje Knapkoek, die om Sinterklaas en de kerstdagen heen met koek bij de deur langs ging. Zo is aan de bijnaam komen. Kist het verhaal dat er een om etenstijd bij Jantje aan de deur kwam? Ja, wist, ze moesten van Jantje met hem inkomen. Wat ruikt het hier lekker, zei ze. Ja, zei Jantje, wij kregen vanmiddag bonensoep. Kist wel een bord met eten. Op een kachel stond een grote pan met soep, zonder een liter op. En boven de kachel was een waslintje, daar hing wasgoed aan te drukken. En een onderbroek van Kees, de man van Jantje, die drupte nog wat na, krekt in de soep. Dat die gast had nou eten en dronken tegelijk en die wist niet hoe hard ze weer voortkomen moest. Och, heerkes, dat het wie betontje, maar dat was toch geen Boerumer? Nee, Wieber die woonde in Muntjesiel, maar hij werkte in Boerum. Hij haalde de huiskarton op en leidde die in het dwingen. Dat was hier vlakbij aan de Skipsloot. Wieber was een klein kereltje, had altijd leren schutveur, een pet op en een piep in de mond. De zing immers die van zwaar of vooral bij grote huishoudingen zaten ze aan de rand toe vol. Bestaat er niet een verhaal over die rand? Ja, zeker. Het gebeurde regelmatig dat alles niet in de tuin terecht kwam. Er bleef ook wel eens wat om en aan de rand hangen. Voor Wieber geen probleem. Met die hand veegde hij dat weer in de tuin weer om. Met dezelfde hand stak hij de pieper in de mond en had er tussen de middels een stukje bol op. Wat moest er met die attributen hier op tafel? Ja, kent de Kerkenpiepel was wel kent? Ja. Nou, die noemde hem zelf ook wel Maarschalk Tito. Want hij was een groot vereerder van de dictator van Joegoslavië. En hij zei, ik ben communist. Op een keer was hij te gast bij een Boerumer echtpaar dat 25 jaar trouwd was. Ze gaven een feest in de schuur. En Gerke vroeg om hammer en sikkel. Nou, die hielden doe boven zijn hoofd en hij zong... Naar de Congo, wie gaat er mee? We nemen bed, ledikant en huisraad mee. Nou, alle mensen in Polonaise achter Gerke aan. Maar toen hielden sommen weer op. En dan zeiden dat er nog een stukje pure ernst doen wil. Pure ernst, jongen, wat is dat nou weer? Ja, hij sliste wat en hij bedoelde natuurlijk pure ernst. En hij zei, scheep kom der Jezus hoede met. En de gasten die bosten en lachten uit. Maar die Gerke werd kwaad en die riep, dat is spotten. Bij christelijke versjes, daar lach je niet. Punt, uit. Nou, dat waren de Boerumerbollen. En dat we hier ben nou bij de kinder. En de kinder ben de jongere generatie bouwvakkers, noem ik het maar even. Van CBS op de hoogte in Buren. En ik ben even benieuwd wie hier allemaal ben. Hoe heet jij? Melissa. En welke stoere man zit op mijn knij? Klaas Wietse. Klaas Wietse. En dit is? Colin. En wie is dit? Egbert. Nou, zo hoor je me. Wat ga je hem hier doen? Jullie gaan bouwen, want ik heb begrepen dat jullie in de eerste en tweede groep zitten van CBS op de hoogte. En dat betekent dat je hem met de techniekwedstrijd meedaan hebt, hè? En dan hebben we ook een hele mooie brug bouwen. Dus ik zal zeggen, jongens, ga alvast maar een brug bouwen hier. Ga maar even bezig. Hè?
Laat maar eens even zien wat je hem kent. Dan komen we straks even terug. En dan gaan we nu over naar een spannende serie van CSI Boerum. Het belooft weer heel wat te worden. Er is al heel wat gebeurd. Ik hoorde net een van de kinderen zeggen van... is het allemaal echt wat er gebeurt? Nou, we zullen het zien. Over naar CSI Boerum. Goeie uitzending. CSI Boerum. Wat moeten jullie? Er is een lijk gevonden in de pastorie en nou denken we dat het jouw vrouw is. Ik weet er niks van. Ik hield van Minke. Heb je enig idee wie het wel gedaan kan hebben? Misschien moet je maar eens even bij de schotels kijken. Nou, Didema, om 8 uur. En kom niet te laat. En wie is er nou te laat? Wat sta je hier nou te doen, Didema? Ik moest hier toch om 8 uur zijn? Ja, maar toch niet bij dat hek. We moeten op kantoor zijn. Sta je het uitzicht hier te bewonderen? Nou, meld ons maar even aan. Wietsma. En Rosema? Wietsma. Didema, wij willen even met u praten, heer Wietsma. Is prima. Zullen we dan het trein even oplopen? Dat lijkt me een uitstekend idee. En wat doen jullie hier nou precies? Nou, we zijn in 73 begonnen met die grote schotel die vooraan in het park staat. In de laatste tientallen jaren zijn er heel veel schotels bijgekomen. Die zorgen voor diverse verbindingen met datanetwerk, met internet en met scheepvaartverkeer en ook defensie. Kunnen jullie ook iedereen afluisteren? Nou, in principe is het mogelijk, maar dat doen we niet. En is dat dan niet gevaarlijk? Nee hoor, dat zijn allemaal technici die hier werken en die werken alleen maar met gegevens. Nou, dat is interessant, maar we willen graag even met u praten over de moord hier in Buren. Ja, ik hoorde dat ze Minke onder de vloer bij de pastorie hebben gevonden. Wat moet het vreselijk voor die mensen zijn geweest. Ik zou wel willen weten wie dat heeft gedaan hebben. Je moet er toch niet aan denken, man. En ja, ik ken Minke heel goed, want ik heb altijd met haar gewerkt als afdelingschef. En het was een goede meid en ja, het was ook een hele leuke meid. En ja, dat gaf ook wel eens wat problemen. Ja, maar nu daar in die pastorie, je moet het toch niet... Ho, stop! Wij stellen hier de vragen. Is het ook mogelijk dat Minke met geheim materiaal in aanraking is geweest? Nee, absoluut niet. Zij werkte hier op een boekhouding en was alleen maar met cijfers bezig. En u zei net al dat ze wel eens voor moeilijkheden zorgen. Wat voor moeilijkheden waren dat? Nou ja, Minke was natuurlijk een mooie meid. En ja, dat trok natuurlijk wel de aandacht van de mannen. En er waren wel mannen die willen wel meer als alleen maar wat aandacht. En, maar ik niet hoor, want ik ben getrouwd en zou zoiets nooit doen. Oké, nou ja, in ieder geval bedankt voor het gesprek. Didema komt vanmiddag nog even langs om met de andere collega's te praten. Ja? Dankjewel. Tot ziens. Oké, tot ziens. Dit heeft dus ook niets opgeleverd. Dit loopt compleet dood. Nou, klopt er niet helemaal. Maar ik weet even niet meer wat. Maar, nou ja, in ieder geval. We beginnen morgen met de kosten van de kerk. En vanmiddag ga jij hier nog even de collega's ondervragen. Hm? Dat was CSI Boerum. Spannender en spannender wordt het. Oeh, wat wordt het de rest van de week. Maar we gaan snel over naar de Boerumer Bastards. Help, help, help. Wat is hier aan de hand dan? Jongen, maak eens ons even helpen. Jazeker. Greet had haar mobieltje daar in het gras laten vallen. En dan kunnen we er helemaal niet meer bij komen. Want? Want we hebben het in de rug en zij had het in een knaaien. Nou, Zocht er wel even pakken wil voor ons. Ik pak hem wel even hoor. Maar is het te lachen. Kijk het aan, Greet. Hartstikke bedankt. Ha, ha, ha. Wij hebben die mooi voor de gehad, jongen. Oké, ja? Ja, dat hebben we. Ja, moet En dan had ook een heel mooi kontje trouwens, hoor. Correct alweer. Ja, geweldig. Niet te veel. Dat waren de Boerumer Bastards. We gaan nu over naar Boerum's Got Talent. Ik zal jullie even voorstellen aan onze jury. Anja Enting. Ale Zielstra. En Ria Bremer. Wij hebben ook zangtalent in Buren. En dat is een heel mooi jong famke. Haar naam is Janine de Groot. Janine. Ik kom even bij die staan. Wat is die goed voor u doen? Celine Dion met I'm Alive.
Nou, een heel soort succes. Janine, zet hem op. I get wings to fly. Oh, I'm alive. When you call on me, when I hear you breathe, spirit takes flight. I am alive. When you call on me, when you call on me, when I hear you breathe, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. When you reach for me, when you reach for me, raising spirits high, God knows that I'll be the one standing by through good and through trying times. And it's only begun. I can't wait for the rest of my life. When you call on me, when you call on me, when you reach for me, when you reach for me, I get wings to fly. I feel that when you bless the day, when you bless the day, I just drift away. I just drift away. All I want is God. I know that I'm alive. Yeah, yeah. I get wings to fly. God knows that I'm alive. Nou, een groot applaus. Stieren dank, Janine. Wij gaan naar de jury. Ria, wat zei ze ervan? Hartstikke leuk. En geen valse neuten. Janine. Ale. Dankjewel. Nou, ik heb sowieso oog voor mooie jonge vrouwen natuurlijk. Dat is sowieso punt 1 al. Maar dat ik een mooi buurmeisje had, wist ik ook. Maar dat het zo mooi zingen kon, wist ik niet. Dus ik vind het sowieso prachtig. Anja. Aldermachtig, wat kun je toch hoge neuten zingen? Dan klap je het je onderbox en weer van verder komt. Goed dan. Dankjewel. Tegen dank, jury. Tegen dank, Janine. Wij gaan horen naar Douwen. Ja, en hier ben we weer. Bij de bouwers, de Lietse bouwers. Je hebt de brug klaarmaakt, hè? En nou ben ik heel benieuwd, hè, Melissa. Hebben jullie die schoenendeuzen zelf gemaakt? Waarom de hele klas? De hele klas? En we hebben hem hennewest om die prijs op te halen. We hebben hem hennewest te bouwen, Klaas Wiets. Universiteit Groningen. De Universiteit in Groningen. En Colin, kist hem omhoog kom. Ik heb nog een vraag aan jou. Hey. Hoeveel scholen deden er eens met? 11 groepen hebben de prijs mee gewonnen. 11 scholen, hey. En Egbert, wat voor prijs hebben jullie gewonnen? Laat het zien. De mooiste brug. De prijs voor de mooiste brug. En wat hebben jullie gewonnen? Laat het zien. Hebben jullie ook een plakkaat? Waar is die? Oh, daar staat die. Pak hem eens even. Haal hem eens even achter de brug weg. Laat het eens even zien, jongens. Laat eens even zien. Kijk. €200. Hartstikke mooi, jongens. Super. Nou, dat was het weer. Ik ga nu even naar Alice. Bedankt, jongens, hè, voor het bruggenbouw. Geef ze even een daverend applaus. Alice, ik wil even met je mee. Kom je nou even mee naar de havenmeester, want ik begrijp dat hier nog wat gebeurt. En ik zie dat hij hier al is. Havenmeester, hoe heet u? Tjerk van der Veen. Tjerk van der Veen. De Tjerk van der Veen, havenmeester van de watersportvereniging? De Dwinger. De Dwinger. Hey, ik begreep, hier gebeurt heel veel op het gebied van watersport. Wat is de bedoeling eigenlijk? Wat wil je bereiken hier? Nou, we hebben dit jaar een enorme mooie zomer natuurlijk. Dus we hopen voor het jaar toch echt een beetje meer passanten krijgen vergeleken bij vorig jaar. Want dan hebben we maar 1 gehad. Ja, en ik heb me zo voorstellen dat je hier ook al behoorlijk wat voorzieningen hebt, zeg maar. Kun je daar iets over vertellen? Wat zijn de voorzieningen die je hier hebt? Nou, we hebben hier een heel mooi gebouwtje staan met vloerverwarming
En douches erin en wc'tjes erin. En vuil water kunnen ze hier aftappen. En drinkwater kunnen ze weer met terugkrijgen. En die waterskis, die kun je hier ook al huren? Nou, waterskis, dat moet hier maar niet gebeuren, want dat gaat een beetje te gek. Maar zo hard mag we hier niet varen. Nou, ik had het net begrepen al, hè? Dus zeg maar, Haven de Dwinger, waar komt die naam weg? Haven de Dwinger. Nou, Haven de Dwinger, daar komt vroeger dan brachten ze de schiettontjes hier achterop. En dat noemden ze de Dwinger toen. Dus zodoende het de Haven de naam de Dwinger kreeg. De Dwinger, dus er zit een luchtje aan eigenlijk. Dat is wat Zeist. Dat is absoluut waar, ja. Oké, nou, wat mij nou ook benijdt, hè. Hoe kunnen de mensen hier komen? Ik bedoel, Boerum is echt zo'n haven die hier al wat langer staat. Hoe kunnen de mensen hier komen? Nou, we zijn bereikbaar via Zoutkamp of via de Lauwers en via de trekvaart. Dus en dan hebben we hier het enigste punt waar we hier deze voorziening hebben. Dus het is een hele mooie route. Ja, perfect. Hey, nog even een vraag. Ik zie hier al allerlei boten langskomen. Ik sta nu al een minuutje denk ik, met jou te praten, maar die snor die fascineert toch? Ik dacht van, hoe lang doe je nou eigenlijk zo over zo'n snor om die te sparen? Ja, dat kan ik die allemaal wel vertellen, hè, jongen. Maar ik zie net hier een boot langskomen. Plus dat er dan mensen in het water vallen. Dus daar zou ik toch wel even heen moeten. Tjerk, jongens, succes. Ik weet dat je het druk hebt. Ik wil even afscheid nemen vanaf deze. Ik geef het commentaar weer aan Tineke. Ja, dankjewel, Douwe-Jan. Ik zie hier naast Ruurtje. En ik ben heel benieuwd wat ze ervan bad had. Dus we gaan gauw even jaren. Ja, nou, ik had in elk geval de titel en die heet Boerum draait terug. In Boerum bouwen squalben een bregen. Daar verbroeken ze geen hout of zeggen. Het kartonnen model weer er al in een zucht. En de prijs leveren €200 op. En aast een plakje onder de rug. Boeremerbol, die had dus neer te krijgen met ballen of breeën. Maar met markante meesken, met krollerig libben in de leer. Ze kregen bijnamen. Wie betonsje wie een van die mannen. Hier legen husketonnen. En hier zien ballen met dezelfde smarge honden. En die twee nokkerende vrouwtje, een met een minnerig en de oren met stieve knibbels. Ik weet net wat het zegt. Die hier een jong fijntefieter. Ze vregen hem op smeekjende toon om in het hege gas te ziekje naar haar telefoon. Us boermers jongeres heet Janine de Groot. Met haar optreden zwaar gezierd voor de fleurige Noord. Celine Dion zong I Believe met haar mooie soprane stem. En Janine zong het nee, ik wil fleren, want ik houd van hem. En hoe zou het gaan wezen met de moord van mooie Minke? Uw CSI-squad kan maar geen reden voor haar deer betinken. Maar het team van Rosema, Diedema en Wietsema zal correct zo lang ziekje, want ze de dierder ha. Nog zo. Ja, dat is wel een applauswurg. Want haar stot knap dieruurtje. Dus dit wel vaker. Vertel eens. Nou, maar ja, dat zo hut. Doe ik het net zo vaker. Maar ik dicht je vaker, vanzelfs. Want ik zie, er is net zo volle wien uit. Dus wat dat betreft, hier is dat niet nodig. Nee, het ging al je aardig hut, dus ik moest door de bak. Hé, en doe dus wel vaker wat voor het dorp, hè? Vertel er eens wat over. Nou, soms wordt het vregen om een lier te schreeuwen. Het moenenlied, Bigelix, dat hak in het Hollands dien. Maar er wordt ook wel eens vregen om iets in het Boerums te schreeuwen. En zoals bijvoorbeeld uw promofilmpje is in Boerums. En dat vind ik ook mooi om te doen. Nou, tieren dank van die bijdrage. Wij gaan nog even door naar Douwe-Jan. Die zit in het publiek. Ja, Douwe-Jan? Ja, ik sta hier in het publiek. En die meesten binnen in grote getal in de buurt komen. Bij jongens, ben we er? Ja! Nou, dat is duidelijk. En ik wil eigenlijk nog even... Ik zie de hele week al eigenlijk t-shirts. En dat t-shirt wil ik eigenlijk zo verder doen. Maar zie ik hier iemand met een boer... Hé, hey, wat er zijn bijkomen, Wim. Buren City 100% Boeremer. Misschien Joel een leuk shotje even zo. Hoe ben je erop gekomen om zulke mooie t-shirts te maken, Wim? Nou, we moesten wat unieks hebben voor deze week. Waar iedereen ons aan herkende. Nou, en daarom hebben we een mooie t-shirt gemaakt. Nou, super jongen. Maar een voorkant, het ook een achterkant. Laten we eens even zien.
Het Boerums volkslied. Nou, we kunnen het misschien even repeteren. Even af hoeveel tijd we nog hebben. Nog 2 minuten, nou dat moet kennen. Boerums volkslied. Ik zeg hem 1 keer voor, jongens, en we zingen gewoon met elkaar. Wat zullen we ervan zeggen? Ja? We doen 1 keer voor zeggen. Boerums volkslied. Boerum bij de Lauwers en de Riet. Dorp of City. Maakt niet uit. Fries of Gronings, ik weet het niet. Ja, Burum is een vlek. Op een heel speciale plek. Hoge zandrug op de klei. Kerktoren in de wei. Spits je oren, Burum, luister. Ik hol van die. Kunnen we dat met elkaar ook doen? Ik zal zeggen, jongens, laten we eens een keer horen. We beginnen op teken van 3. Het Boerums volkslied. Boerum, bij de Lauwers en de Riet. Hoge zandrug op de klei. Kerktoren in de wei. Spits je oren, Burum, luister. Hol van mij. En we gooien er nog 1 keer in. Boerum. Bij de Lauwers en De Riet. Anders zit die maakt niet uit. Fries of Gronings in het tijd. Ja, Burum is een vlek. Op een heel speciale plek. Hoge zandrug op de klei. Kerktoren in de wei. Spits je oren, Burum, luister. Hol van mij. Dankjewel, Boerum. En ik denk dat heel Friesland genoten heeft van ons Boerumer volksliedje. Zeker weten. Dat is er niet in? Ja, absoluut. Ik vond het goed ging vandaag. Heel goed. Ja. Ik heb begrepen van Geer dat we er bijna uit gaan. Ik zal zeggen, dit was Boerum. En morgen nog veel meer. Veel meer.